Hey Miek, wie is wat ik krijg dien hè? Hij reetriden, schaatst. En wat oors is in de rieden? Kruist een but. Ik denk dat we die er wel weer even aan hebben, hè? Vind ik net zo mooi. Hey, Senna. Wat is er? Is aandacht. Hey Nick. Rijntje. Hey. Rijntje is wel mooi skeerd. Die denk ik weer bij u niet dan, ja. Is toch wel wat mooier. Hey. Dit is Sjen. Sje? Eefje. Hey. Oh, blijf maar liggen. Hey. Die zijn we aan het kussen. Oh. Tje. Rechtje. Sally.
Sally had altijd heel fluffy hier. Heel oors dan de oorhinders. Moet dat ik weer eens even skeren. Zo. Esther, zit hij hem nog weer maar de waterbak? Maak ik er een bende van? Nou, ik zeker, ja. Geertje. Hey. Hendrik. Hildo. Jacobien. Hey. Mieke. Mathilde. Meerte. Minsetije. Oh nee, Marije. Sorry. En Minsetije. Ginny. Gea. Lina. Johnny. Hey. Johnny. Oh, net zo'n bosje. Hey. Oeh, is het net leuk? Mag ik net om in eeren komen? Mini eerkes. En hier hebben we nog Lianne. Hey. En Klaske. Oké, ik zit in de auto. Naar Snitse Marta. Want het had vannacht heel erg verzen. En Juster en
juster, of heel erg, dan is het je maar min 12, min 3 of zo. En dan kunnen je wel eens reet rieden. En wat hoor is hinder rieden. Dus we gaan even zien dat dat kan. Dus normaal gaan we hier maar de hinders langs. Zo, hier de bocht om. Ik weet het nog net. Hier rent iemand. Aan de kant, jong. Er zijn wel meer mensen. Volgens mij is mijn Skwanhouder ik. Die is altijd de eerste. Nou, goeie. Ken het of ken het net? Oh, dit is niks voor mij. Zo was het gisteren ook. Dan verwacht je elk moment dat je er doorheen gaat. Maar hij doet het gewoon, hè? De echte Fries. Ja. Oké, ik ga het proberen. Ik vind het echt heel eng. Want het krieket en het dat. We gaan het ijs op. Durf ik het? Oeh. Kijk eens. Nou, dat gaat goed. Het ijs kraakt enorm. Yo! Yay! Gelukt! Gelukt! Het skaat. En het golf. En het is best wel eng. Maar ik dacht het gewoon. Nou weer terug. Het is echt eng. Het is echt heel eng. Ik zit lauwer op het hinder. Ik stop. Ik stop.